Doet ik graag de lach weer eens vlecht, maar het moeske hij gaat berecht. Wist ik even net wat ik zeg, daarom een beer op Skiermon zeg. Beer boeloe, boeloe de beer. Wacht oh wacht, beleven te deze keer. Jonge poeskes. Jonge Jannie. Nou, die paken Grietsen. Wat kan die verhalen vertellen, hè? Goh, hoe ja die toen er een ketting zie je en zo. En doet er toch een famke bevrijd is. En nou had er ook nog een vriendin. Oh, vindt het net geweldig? Zijt bij Boeloe optuin, wilst er maar Jannie op hoezonsil. Miauw, nou, is dat maar net te gauw. Ik bedoel, zo'n tijden is het ook wel zo fijn als het even alleen nog best. Miauw, op die zelfs bedoel ik. Vooral als die jonge poesjes krijgen mast. Miauw, ik had zo'n zeer buikje. Miauw. Daar schrikt bij Boeloe hem het apensoor. Wat zei je daar, Jannie? Dat kan je toch net menen? Ik bedoel, jonge poesjes. Miauw, ja, sjok maar. Ik had een dik buikje. En de poesjes hadden er nog lang genoeg in zitten. Ze willen eruit. En dat zal dadelijk wel even. Miauw. Maar Jannie, waar moeten ze dan in? Of liever, wat moet ik dan doen, bedoel ik? Met al die poesjes. Ze moeten dus ergens in. Een doos of zo. En wat moeten ze eten? Miauw. Oh, ik moet Sipke maar vragen wat ik doen moet. Bij Boeloe rent als een hen zonder kop heen en weer. Hij weet van voren net wat er van efteren waan zil. Hoi, weer Boeloe. Wat haast dit druk? Is het wat weiers, hè? Daar is Sipke. Misschien weer die hier? Maar Sipke, ik krijg jonge poesjes. Ik bedoel Jannie. En waar moet ik nou zo gauw een doos bij helje? En wat moet ik nou met al die poesjes bedoel ik? Ga, leuk, jonge poesjes. Ik wist net dat Jannie jonkjes krijgen zo. Oh, maar ik zag haast echt zin. Vreegt Sipke blied. Dan geven we mooi mijn boadjes, hè? Op datzelfde stuit steen Omke Willem en Moike Doet bij de bushalte te wachten op paken Grietsen. Wist nog wel? Die zijn nieuwe vriendinnen ophelt. Wist wat, Willem? Misschien is het net eerst zo'n gek idee als je hem huid een vriendin had, bedoel ik. Misschien wordt het dan ook wel wat actiever en wat fleuriger. Wel, dan mag hem niet aan. Hij had wel even op zijn leeftijd. Maar nou toch zo shit. Maar Willem, maar nou toch zo dus even shit. Hé? Oh, jongens, je staan bij de bushalte. Oh, dat is ons net nodig. Ik had deze jonge dame. Is ze net prachtig? Stap maar gauw in. Die paken Grietsen. De jonge dame. Weet er het heel dit oor hier is een auto, een DAF 33? Ja, en als het witte was, uit 1963. Oh ja, als het witte worst, hoe het maar de jonge poeskes aanrent. Mooi, maar wesje. Miauw. Lekker sliepen.